Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. In Noord-Ierland is een schoolbus met aan boord 70 passagiers verongelukt, zo meldt Sky News. Het busongeluk vond plaats in het plaatsje Carrowdore met ruim 800 inwoners in het County Down. De politie spreekt van een zeer ernstig verkeersongeval. Op de schoolbus zaten 70 passagiers, voornamelijk leerlingen, en 50 van hen zouden lichte verwondingen hebben opgelopen. 8 mensen zouden er erg aan toe zijn. De bus raakte van de weg en kantelde daarna. Uiterlijk vanaf mei volgend jaar wil Ryanair-topman Michael O'Leary de papieren instapkaart afschaffen en passagiers alleen nog maar online laten inchecken. Alle Ryanair-desks op de luchthavens zouden dan worden weggehaald en iedere passagier moet dan via zijn of haar smartphone inchecken. Voor aan de balie inchecken betaal je nu al een toeslag. Voor mensen met een lege batterij komt er straks een speciale procedure, verzekert O'Leary, want als je naam en paspoort in het systeem staan is ook je vliegtuigstoel bekend. De Amsterdamse burgemeester Halsema heeft de pro-Palestijnse tegendemonstratie aan het Centraal Station ontbonden. 2 uur geleden begon op de Dam de herdenking David Ster op de Dam met zeker 400 pro-Israëlische manifestanten, maar tegengeluid was er niet toegestaan. Halsema had ze naar het Damrak gestuurd, maar daar kwam het tot opstootjes omdat de pro-Israëlische manifestanten daar langs moesten. Er is een rookbom afgestoken en verschillende actievoerders zijn opgepakt. En de extreemrechtse Franse politicus Jean-Marie Le Pen moet van het Europees Parlement ruim €303.000 aan onterecht gefactureerde onkosten terugbetalen. Le Pen gaat daartegen in beroep. Hij zou van 2009 tot 2018 ten onrechte zijn terugbetaald voor nieuwsbrieven, dassen, visitekaartjes, klokken, brillen en 129 wijnflessen en hij declareerde daarvoor veel meer geld dan gebruikelijk. Vorige week was er al het proces tegen zijn dochter Marine Le Pen die onterecht partijwerk betaalde uit EU-fondsen. Het weer: in het zuiden meer bewolking met later vanavond ook regen. Vannacht trekt er een regengebied van het zuiden naar het noorden bij zo'n 11 tot 15 graden en een zwakke tot matige zuidelijke wind. Morgen is het wisselvallig met wat zon en een paar buien bij een graad of 18. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad altijd dichtbij. RTV Maastricht. Ja, een dalen van een week verluisteren natuurlijk allemaal. Zometeen de gasten. Maar eerst gaan we even weer met het ganse nieuwe liedje van Jeff. En Jeff zit zelf ook te luisteren. Dat kumper. Uit volgende wijze maan is die leven schoen. Maak het niet te lastig, hou het simpel en gewoon. Zeg me als het minder gaat, wat er ook gebeurt. Tot de dan in struikding zal mijn woord. Leef simpel, maar wel met vlag en wimpel. En geluk, dat gaat zien gang. Maak plezier en lach dich door het leven. Dan gaat ieder oor zonder dwang. Stroomt de levensvrucht dich door het hart en die bloed. Kunt het simpel, maar met vlag en wimpel goed. Kunsten door een stukje rust, lekker in die vel. Luister naar die eigen, zet de stelte in zo'n hel. Voor een gezondheid naberschap, best al voor niet blind. Kijk niet om en leef in het moment. Leef simpel, maar wel met vlag en wimpel. En geluk, dat gaat zien gaan. Maak plezier en lach dich door het leven. Dan gaat ieder oor zonder dwang. Stroomt de levensvrucht dich door het hart en die bloed. Kunt het simpel met vlag en wimpel goed. Leef geniet en maak die eigen dromen. Prijs dich lief.
De ganse day. Van Jeff. Ja. En geschreven door Gilbert Peters. Na zoveel jaar toch rond de pen geklommen. Hè? Ja, heel lang. Chic, vooral doorgaan. Ja, en ik zie op het Facebook dat de dames van Duo XL... dat die extra kaarten hebben geproduceerd... voor het fietsje wat ze hebben natuurlijk. Extra kaart, hè? Ja. Allemaal ga ik altijd bij hen zitten dan. Ik denk het. Zou zo maar kennen. Hè? Ja, maar loer even op hun Facebook, want daar staat wie ze aan kaartjes komen. Hè? Ja. Dus, leuk. En dan gewoon voor nog van alles over uren. Sowieso, hè? Maar hier is gewoon even gaan anders uren. Want voor hebben je het schoens aan, hè? Voor hebben je het schoens aan, ja. Weer eens een echte cd, hè? Ja, chic, hè? Krijg je bijna nuts mee, hè? Nee, met dan krijg je een link. Ja, dat hebben we nu ook. Maar toch voor echt een cd, chic. Voor hebben niemand minder hij zitten S. Mario Blanco. Goedenavond. Goedenavond. Met de ganse familie ongeveer. Ja, eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Ja, zingen door het leven. Een nieuw cd. Ja, en wat had ze nu gedacht wat je erop moest gaan zeggen? Ja, dat klopt. Ik vind het al leuk en dat mij nu goed de grond van mijn hart dat je al zo verbaasd bent dat je een echte cd hebt. Dat had hij gehoord. Ja. Nou ja, om daar dan over door te gaan. Wie zou de keus om echt weer gewoon een scheefje te maken? Dan loer ik weer naar hem. Wees Maar hem is een idee. Hem is mijn broertje. Ja, heel simpel. Ik kan hem met USB-sticks overwegen. Het is dat ik van hem hou en tot hem geen wordt gedragen. Maar anders. Ja, we kunnen niet knippen, het is live. Hè? Dus Ja, nee. net al wat je allemaal zegt. Nee, maar wel chic, want ik denk toch dat een heleboel leunen goed een cd-speler in de huiskamer bestond. Of zelfs in de auto hebben zitten. Meer als dat ik dacht. Maar wij moet zijn ik nu eerlijk mee. zeggen. Ik heb geen meer in de nood. Nee, ja, gewoon niet. Maar wat toevallig een nuitsbericht dat volgens mij nu ongeveer de lessenauto met cd-speler wordt geproduceerd. Oh, hoe wordt dat dan? Dat weet ik gewoon in welke fabriek. Maar Nou, het leuke vind ik wel, ik dat toch even zeggen. Ik weet niet of Verluus dat met de onderbuurman bij ons. Die waren vanmorgen zijn auto aan het poort. Ze zei, maar joh, bedankt voor de cd. Huur ze hem niet. Ik zit niet, ja, ik dan de deur open. Had er hem in de auto op. kijk. Nou, kijk. Nou, Ik bedoel mij. daar hebben we het over. Maar dan, ja, dat voor wat de scheefje, maar uit liedjes van pap. Yep. In een vernieuwd jasje. En we dus ook, ja, in ieder geval lui wat de muziek nu zien toch al gaat oude lui. Volgens mij hebben die nog wel een cd-speler. Nee, natuurlijk, zeker. Ja, moet dat het gewoon leuk is om ook op het artwork, wie dat zo chic heeft te kijken. Van wie heeft nu een liedje geschreven en wie zit er allemaal over? Dat vind ik altijd erg Ja, leuk. dat vond ik altijd interessant. Kijk, je weet dat liedje geschreven. Ja, die beukjes even Wat is er nog doorkijken. mee? Ja, lui, het is dat je hem niet kunt zien, maar ondertussen... Ja, jawel, we hebben nog beeld. De lui die online echt loeren, waar? die kunnen het zien, ja. Oh, dat is... Daar hangen veel camera's. Dus Daar word ik niet op voorbereid. Nee, maar hier is, ja, mag ik best wel zeggen, hier is ook inderdaad met dat idee gekomen voor het cd's te maken. Geen duizenden, een paar cd's. En eigenlijk ook meer een reclamedoeleinde, hè, om dat weg te geven. Of lui die inderdaad het nog leuk vinden om een cd te hebben. Ja. Dat zodoende. Maar ze is ook niet te koop. Oh, ze is niet te koop? Nee. Oh, dus het is helemaal een collectors item. Dat bedoel ik. Maar ik Ja, hoor dan- wel dat het Dan moet online... vandaag ja niet vergeten dat je ze even signeert. Want we zien... En wie lang is het geleden dat pap voor de Netscarré is geweest? De LP, hè, op het frieten van mijn bank gesigneerd. dat laten signeren. Ze staat bij mij in de huiskamer op een plankje. Ik bedoel, kijk. Hey, Allebei. dus even... Hè? En dan reed door de snijplanken voor zo'n kiezen. Ja, die hingen in dezelfde kamer. Ja, dat is boer Sam en Horus, dat zeg maar. Hè? Als ze daar kies op dus, zit. ja, Maar zijn dat is keihard in de gewoon een mond. andere. Ja. Hij hing toen eens bij mij in de koffie, hè, joh. Leuk. Jazeker, een klap hele bal. Leuk om te huren. Ja. We gaan dus diepte interview houden, dan kunnen we niks van terecht. Ja. Dan moest ze dus niet doen nu. dingen. Ja, dat zeker me nu. Ja. Maar ja, oude liedjes van pap zal ik je maar even nemen. Althans, voor de hand van. Want ze zijn niet allemaal gezongen door pap in het verleden. Nee. Er zijn er twee op die er zelf heeft gezongen. En die andere zijn wel producties van hem. Die heeft ook geschreven voor met name Vlaamse artiesten. Ja. Ja, want veel hebben het alles erover gehad, hè, John. Over alles wat gemaakt is en al die varianten. En ja, hoeveel titels waren er alweer? 2500 bekend, hè? 2500, Ja, Ja, ongelooflijk. dat is ook wat Boet en eigenlijk een beetje omgeet. En dat heb ik al een paar keer benoemd. Num in Maastricht Johnny Blanco. Die naam is, zeg ik gans groeit, best wel bekend. En zeg tegen jullie welke nummers kent je. Het zijn bijna allemaal dezelfde nummers wat Ja, ze ja, kennen. ja. Heel af en toe komt het en die zegt, goh, ik heb het nummer dat en dat. Dan ben ik al heel goed, oh, die hele nummer wat geen andere kent. Ja. Nou, dat zijn allemaal nummers op 1 of 2 na, die geen ken, hoogstwaarschijnlijk in Maastricht. En gewoon eens om te laten horen tot pa, met alle respect, meer heeft geschreven als het Friedhof op een baan, wat Ja, natuurlijk zeker. een geweldig nummer is dat eigenlijk, wat daar nu leek,
Zo is dat eigenlijk een beetje ontstaan. Een beetje, wat heeft die man altijd... Wat heeft die 2500 nummers? Wat heeft hij gedaan? Ja. Nee, de rest van zijn leven, wat heeft hij altijd gedaan? Ja, zo gaat het gemaakt. Ja, en de originele waren wel Nederlandse liedjes. Ja. Ja, België. Ja, Nederlands al. België. Ah wel, het waren Belgische nummers. Ik heb zelfs wel eens, volgens mij, wat er op Radio NL liedjes van Johnny Sachs. Ja, die wist hij natuurlijk ook. Ja. Ja. En Dat wil ik nog zeggen. dat is- Ze kennen meestal het friet op een bank. Dan gaan we nog gans los. Ja. Friet op een bank, ze Pietersberg. Dan komt Belkes heen, Belkes daar. En dan is het even stil. En ze, maar had ze ook niet van die ondeugende nummers? Ja, ook En die allerlei kent bijna varianten. iedereen. Dat vind ik zo typisch. Die kent bijna Nee, maar iedereen. op Radio NL, dus dat is dan toch wel... Maar ze nou, dat is cultuur. Ja, dat bedoel ik maar. Hè? Cultuur, Ja. Ja. Belkes heen, Belkes daar. Ja, dat schutst natuurlijk bij ons in de roes. Hè? Ja, zeker. Ja, dat kan is- ze ook bij Johnny Sachs pakken. Ja. Ja, oké, zo heb ik het nu eens bekeken. Dat geeft me een ganse jeugdhistorie hè, van het opzetten van de keelbom. Ja, dus samen dat met man. Nou, Krijg je andere beelden erbij. ja, dat beeld. Ed, ik zou gewoon even in zo'n playduien en een playtje draaien. Ja, welke? Want we hadden er niks drinken zelf. Want als je gaat van, we laten natuurlijk maar jou even zelf kiezen. Ja, wel censuren. Ja, van Nou. de eigen cd dan. Ja, ik Wou zeggen. dat is weer een ander programma natuurlijk. Maar dan wil ik gewoon op de vrij zitten. Hier Betoen aan de Lange. Eerbetoen aan de Lange. Nummer 2. Kijk, hij heeft hem gevonden. Zo gaat dat. Dan schuif je dat daar in de computer. En dan ziet er kan geen items plaatsen op deze plaats. Ja, ik moet zeggen. En dan was in de lieger. Want dan zit ze in de verkeerde bak. Zolang ik er niet ga vragen om te zingen, vind ik het allemaal goed. Nee. We doen het gewoon uit de computer. Goed zo. Eerbetoen aan de Lange. Ik zing nog altijd heel die liedjes, want die ken ik van kinds af aan. Ik huur die stem op heel het liedjes en dat bezorgt mich deze traan. Muziek dat
Ja, toch nog even op het friethof van mijn wagen beletsen, hè? Ja. Moest toch even erin. Ja, Heel natuurlijk. eventjes, heel eventjes. Eerbetoon, natuurlijk ook al een chic eerbetoon geweest van Bert Garnier, met dat pleetje. Ja. Heel goed. Maar ja, zelfs in 2024 kent ze niet een radioprogramma maken en dan niet af en toe Johnny Blanco draaien. Dat kan niet. Ik hoop ook dat dat zo blijft. Dat hoop ik van harte ook eens weer inderdaad en niet meer aan de knop zitten. Maar Nee, dat is schandalig. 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 De van de Voorschot. Schandaal bij Boulevard. Chantal bij Boulevard. Die liedjes staan opgenomen, vertaald in het Maastrichts. Weet dat gedaan trouwens? Opgenomen niet, wel de teksten gemaakt. Teksten gemaakt. Opgenomen bij Ludi. Ja, is de eigen Ludie van Dijk, hè? Ja. Ja. Nu let's zagen van Ludi ergens live en die zong Leveke. Toen dacht ik al van, ja, ik vind dat een superleuk liedje. Toen dacht ik van, wie kunt er dan in een zand? Maar nu snapte ik het wie ik de cd zag. Ja. Nou, die hebben vooral wel ieder opgenomen, want dat was zelfs Stieg niet. Hè? Nee. We hebben dat een keer gedaan. Ik zong wel eens voor de Flauwekul. En als jullie ergens waren, zongen we samen Leveke. Natuurlijk zong pap dat met Beppie Graf. En op een gegeven moment had, moet ik even naar John van mij gekeken, had Ludi in het atrium een jubileum gehad. En die zou het leuk vinden als we samen gaan zongen. Die kwam ik met een nummer rond, dat is nog nooit gewoon van zijn leven niet doen. Waar ook niks van met een paar. En toen heb ik gezegd, dan wil ik Leveke. Ja. En zodoende hebben we dat samen opgenomen. Ja, ik vind het een fantastische plaat. Ja. Ik weet zelfs op mijn broer wordt hij al gespeeld. Ja. 26 jaar geleden. Dus ja, sindsdien staat er ook altijd in mijn Ik playlist. vind me meteen een heel stuk ouder. Die van ons is er niet zo erg. Het is toch focal duim. Ja, dat zei ook met Erik erop. Dus dat is toch ook gezoek om weer met anderen te zingen. Nou, dat deed ook alles zeden verhaal. Wie vroeger, lang geleden, wie van ook bij Pebble Music opnamen, kwam een paar op een gegeven moment toe en zei, ik heb een idee. Ze vragen of het geen leuk idee zou zijn om samen met Erik Gele een nummer op te gaan. En die zag op alles joden. Ik vond alles leuk. Ja. Nou zei pa, dan ga ik het nummer zoeken en dan kijken we. En onder andere dat nummer zat erbij. Maar om de een of andere reden, je vraagt me niet van wat, is het oetsmuts doorgegaan. Maar wie van hem mee bezig was, ik dan zo heel heren wel. Ja. Dat van nu Dat nummer. toch weer de belofte cirkel ingelost. En dat hebben we aan Erik voorgesteld en Erik zag meteen, daar nog aan met. Ja, leuk. Chic. Dus dat moet ook even benoemen. Ja, zeker. Want ja, hij staat nu zingen door wel even Mario Blanco. Is dat de eerste cd die er normaal in op staat? Ja. Want ja, alle anderen, ik wil even in mijn geheugen aan het graven, waren het altijd Mario en Johnny. Ja. Of het Noordzee-duo. Of het Noordzee-duo inderdaad, Noordzee-duo, onder andere dingen. Maar Ja, dat is heel raar. ik Ik ben vind zo dat gek. ja, dat is een bladzeuver aan de zijkant. Ja, dat leuk je dat niet zien. Ik weet niet welke camera het Ja, zijn. misschien eronder moeten zetten Mario Blanco en familie. En familie. Zo we maar zo kennen. Ja. Ja. Ja, de andere is wel goed, Elena. Ik zie zo goed tenminste niet dat er nog een bij staat. Ja. Ja, dit met jullie dame. Ja, die met Lydia en met Erik. Ja, dat is ook nog. Dat is een nummer bij Mimestreeg. En de backing vocals. Want ik zag gisteren koer, maar dus de backing vocals. Dat is door mijn twee neefjes, oftewel de twee zoons, oftewel de kleinzoons van Johnny Blanco gedaan. Kijk eens aan, wat Daarvoor leuk. is dat nummer ook zo geweldig geworden. Ik heb dat gisteren in de café laten draaien. Nou, de lui, die stonden Alleen allemaal de met backing vocals. En Alleen, iedereen zei wow. Wow, wow, Ik wow. vind het zo. En de danspasjes al aan het oefenen. Ja. ja, dat Nee, ben maar je heel tegen leuk, heel leuk. Erg leuk. Ja, chic. Maar ja, is het echt een familieproductie geworden? Want jij hebt natuurlijk ideeën en het zingen. En... Ja, en dan hebben we nog mam. En mijn jongste broer, die willen niet op de bühne of op een cd, maar die geven wel de goedkeuring en zeggen ook of ze het gaat vinden of niet. Oké, ja. Niet Dat of is we ook belangrijk, dus hè, de niet of we dan naar ballotage. luisteren, maar ze worden toch erbij betrokken. Sorry. Ja. Ja, dus ik zal de bühne, maar volgens mij was helemaal niet de bedoeling dat ze op de bühne ging staan. Hè. Wie niet? Ja, gewoon, Toen? nee, nu. Dus ik van, het is niet per se mijn bedoeling om nu weer overal op de bühne te kroepen. Nee, maar dat gaan we gewoon niet doen. Nee, Of dat- dan moet het heel leuks komen. Zo moet je niet meer het kind zeggen. Maar dat zien maar weinig dingen. Oké. Maar het is niet of we meteen een slechte Wat voor telefoonnummer het moeten roepen van, goh, Nee, liever niet. SFV-scrubs, bel Nee, 06. liever niet. Liever niet, Nee. liever niet. Liever niet. Ja, nu zag ik laatst een artikel en die ging het over dat de gemeenteraad, wie waren er weer, dat ze wel hadden aangenomen een bekende Maastrichter een straatnaam te geven, maar dat ze toch een beetje tegen waren. Ja, nu even natuurlijk allemaal het verhaal van Benny Neyman. Hè, Ja, oké, wat dat zou kan je er wel nu doen. van vinden? Want ja, wel Europa. Moet ik maar weer hier Ja, zo, nou, mij maken niet zoveel goed. Ik bedoel, we hebben hem al hier met dat bankje op de vriend. Ja, zeker. Dat is al meer voldoende. Maar goed,
Er zijn nog meer bekende Maastricht. Nee, zeker. Maar ik zou het wel Ik leuk vind vinden. die Johnny idee Blanco plantsoen of... Och, daar zou ik geen gruus op zien. Ja, De dat bedoel ik toch. Lenimenten-gats, zo gaat. De linie, ja, dus ik snap niet gewoon van... We vinden het leuk, maar aan de andere kant denken ze van... Ja, er zou wel een rijen zien. Ja. Ja, het is natuurlijk in het grote geheel van... stel over 300 jaar, ik zeg maar het. Ja. Weet Maar ja, zich nog weer allemaal op Nee, de ik weet half het nu of- weer professor Roerswaar. Ja, dat heb ik En al toch zo. moet ik in de straat in genomen. Dus Ja, daarom. Dus, dat weet ze niet. We gaan weer muziek draaien. misschien is het toch een beetje... Zetten we toch door te doen. Hè? Dus kregen we de af... Je wilt gewoon ook in eigen straat. Dat is Nee, het. Café is Maastricht. Laan of zo, weet ik veel. Ja, dan moet wel leuk, geld hè. wat... Een beetje lengte niet. Hè, Ja, wat ja. je goed maken. Ja. Nee, de van de achteraf steegje. Dat Nee, wil ik gewoon juist. niet. Welke hadden we klaarstaan? Thee met Erik Gele. Hè. Jaren komen, jaren gingen. Wir kommen dich weg, de jengste fühlst dich schlecht. Kom pak den telefoon en de led is gedaan. Dan kom ich naar huis. Dan kom ich naar huis. Just zo wie vroeger, dan kom ich naar huis. Is die bang voor de nacht? Op het keibed dat dan wacht. Mijn oma wenste toch, hoeveel wacht er nog? Dan kom ich naar huis. Dan kom ich naar huis. Just zo wie vroeger, dan kom ich naar huis. Jaren komen, jaren gingen, met de dingen die geweest zijn, slieten niet. Valt het diepste team verdriet, vergeet de kindste niet. Jaren komen, jaren gingen, met die dingen, dat hem stieg niet aan voorbij. Valt het diepste team verdriet, die groet verdriet. Alleen zien dat dit ben. Ich wasch op die zee. Kom mach met mij en bel, de wedstrijd ik wel. Dan kom ich naar huis. Dan kom ich naar huis. Just zo wie vroeger, dan kom ich naar huis. Jaren komen, jaren gingen, met die dingen die geweest zijn, slieten niet. Valt het diepste team verdriet, vergeet de kindste niet. Jaren komen, jaren gingen, met die dingen, dat hem stieg niet aan voorbij. Valt het diepste team verdriet, die groet verdriet. Jaren komen, jaren gingen, met de dingen die geweest zijn, slieten niet. Valt het diepste team verdriet, vergeet de kindste niet. Jaren komen, jaren gingen, met die dingen, dat hem stieg niet aan voorbij. Valt het diepste team verdriet, die groet verdriet. Valt het diepste team verdriet, die groet verdriet. Daar. Ja, wat wachten weer, hè? Ja, Dat juist. vond ik wel. Dat vond ik wel. ook, ja. Ja, echt wel. Ja. Jazeker. Ik ben nog heel blij dat Erik dat heeft willen doen. Ja, gelukkig. Ja. Ja, chic eerbetoon natuurlijk aan Johnny Blanco. Voor hebben, de kiesplankjes zeggen voor oneerbiedige TK. Voor hebben de bank. Dat zou we alleen maar leuk vinden. Oh, laat het maar. Maar er is ook een hele leuke website, hè?
Ik neem aan dat zich weer aan de knoppen zit, John. Daar. Daar zit ik aan de knop, ja. Daar heb ik totaal niks met van doen. Ik zou het niet kennen. Maar johnnyblanco.nl, daar staat alles wat ze kind verzinnen. Kind ze dat terug vinden. Alles wat ik kan vinden, zet ik ook erop. Ik krijg nog regelmatig van andere mailtjes door, foto's, noem maar op. Dat is wel chic, hè? Dan blijft het ook zeker levend, hè? Ja. Ik heb vorig jaar wel dat ik al foto's gekregen van de jaren 70 met Anja. Ja. Daar was een ergens in een stoffig magazijn gevonden. Ja. Ze had me dat opgeshakt, maar ja, dat is nog echt jong op. Hè. Ja, maar dat is ook het leuke ervan. Ja. En dat is ook echt de legacy op Groot Maastricht levendig te houden. Ja. Want dat kost een hoop tijd. Het is een keurige site met een heleboel verschillende dingen erop. Ja, dat heb ik bijna een dagje maken. Moest het niet een beetje downplayen? Alsof er toch iemand in een Nee, maar het is wel zo, als een site niet dik verandert, dan loeren de lui dat niet klopt, meer. maar dit is hartstikke actueel. Ja. Want er stonden netjes foto's op. Daar staat tot gisteren bij ons collega's hier geweest. Ja. Dus morgen weer je stond verder op. Ja, dat ligt nog nu ligt het druk op. Nu ligt het druk pas echt goed. Want ik eerst het censuur door. Nee, maar ook op de Facebookpagina zijn het geregeld. Er komen berichtjes langs. Het is ook leuk dat levendig blijft. Ja. Want daar heb zich ook al goed gemaakt om alles wat er is te digitaliseren. Ook aan muziek. Ja, maar dat is juist wel wat er resultaat wordt. Ja. Maar dat is toch wel... Wat een werk. Daar ben ik lang mee bezig geweest. Ja. Maar wel de moeite. En tot het digitaal is het ook voor de eeuwigheid nu. Hè? Ja. Is het veel gemakkelijker back-uppen en dat soort dingen. Wilt je eraan denken dat jij ook nog zit, een beetje op de termen Ja. Je wilde even een koffie drinken. Okay. Nee, dan is het zo. Het is al lang afgekeuld. Er is al op. Er is al op. Zeker, maar dan wil ik nog eens op het apparaat. Nee, dat wil ik toch niet aan doen, Maar joh, de keuze van de liedjes, dat was natuurlijk ontiegelijk lastig, hè? Nou, of viel dat wel met? Ik heb meestal weer een helm even. Zonder keuze. Ja, maar waar, je kan nog niet kloppen. Ik wil nog niet kloppen. Uiteindelijk heb ik ook een liedje gemaakt. Er waren er zo een paar die we alle twee hadden. Daar waren er zo bij van die zag tegen hem, nou dat vind ik niet sterk genoeg, dat wil ik niet zingen. Ja. Daar waren ook bij van die zegt, dat wil ik per se zingen. En uiteindelijk komt ze dan tot een keus. Is ook nog een paar keer veranderd tussendoor. Hè. Ja, maar dan krijg je ook de begins. Ja. Er zijn een paar liedjes in de kop, denk je, dat zou wel gaat kunnen zien. Volgens mij gaan we een eerste selectie 30 stuks gehad. Veel in ieder geval. Ja, en dan gaan we kijken welke wel, welke niet. Hè. De eerste gaat inkorten en gaandeweg hadden we staan een stuk of 10 gevonden. Als het 2 had opgenomen, wacht, je kunt toch beter een andere melodieke nog te nemen. Anders krijg je te veel van hetzelfde. Ah, zo, ja. Volgens mij gaan we nog tot op het lessen nog liggen te wijzigen in de keuze. Ja. Maar dat is niet erg, heel toch spannend. Ja, en ik huur 30, nou laat dat als 10 afvallen. Dat stond als 10 op, dus dan kunnen we wel nog een deel 2 aan. Nou, we hebben het gisteren al gezegd. Dit is de eerste. En dan komen nog 99 CD's. Tot gewoon het gans over op nieuwe Wie Lecturama vroeger, echt zo'n reeks. Het is een sparen. Ik heb iedere maand zo'n CD. We doen dat dan met de CD. Oh, leuk. Kijk, een zegeltje sparen. Ja, maar op Facebook zijn oproep. Ik kan me voorstellen dat van 2400 nummers met de vrienden van Van Braak die iedereen kent. En de Belkens natuurlijk. Ja. En dat is de Snieling in de Straten. Dat is ook een goed nummer, moet je onthouden. Ja. Maar kost je al die nummers goedkoop? Nee. De meeste ken ik. Maar ja, ik heb ze ook allemaal gedigitaliseerd. Ik had er erbij, die ganse, dat ding wat ze me gegeven hebben. Ja, dat stond een uur tegen de straf. Want een minuut van zijn leven van jullie. Echt hoor? Koos niet. Weet je hoe leuk nummer voor niks persoonlijks, maar Green is er. En de losse mij graag ook. Ik wil wel niks zeggen. Dan loerde eerst naar mij en toen dacht ik, loer daar maar die kant op. Dat zou ik een beetje... Ik zou niet pikken, maar goed. Het is natuurlijk ook een Nederlands nummer en wel op zelf gezogen. Maar dat vind ik echt zo'n leuk uitnummer. Een nummer, hè? En dan zet ze me nog een tas koffie van Jef. Ja, van Jef. En we gaan wel een muziek draaien. Is dat ook? Welke? Dus even kijken. De wereld moest vol mensen zien. De wereld moest vol mensen zien die nog geloven in het leven. De wereld moest vol mensen zien die nog echt mens waren gebleven. En niet vol zielige figuren, doet gewoon karikaturen die mij jagen en mij jachten zonder omzien naar elkaar. Die altijd maar wel winnen, edels blond wel drinken kennen, die zich onderling vermoorden, soms meteen of soms na jaren.
heel vrolijke countryplaat met toch een diepe tekst, zeg maar. Hè? En nog altijd actueel. Ja, Heel helaas wel. actueel, Hè. ja. Helaas wel, dat zegt ze goed. Ja. Ja, we waren altijd bij een concert van een jeugdharmonie. En dat speelde Heal the World. En dat was ook al een liedje van... Ja. Van heel lang geleden. Ja, en dan wordt Jackson, hetzelfde ja. gezegd. Ja, helaas is het nog steeds... Blijven actueel, verleren niks Dat is bij. erg zeg. genoeg. Hè? ja, misschien is het nog weer erger als toen. Hè, wie Ja. liedje hoe het kwam. Dus, Ja. Dat weet ik wel zeker. Maar hebben ze dan de liedjes uitgezocht op goh, de tekst vind ik chic of de melodie? Of de combi? Bij Of mij- allebei? Ja, bij mij was het eigenlijk meest het melodie-achtige. Ja. Dat vind ik altijd... En zijn de meeste liedjes dan in de hertaling, zeg maar, ook koor bij het origineel gebleven? Of zijn er ook wel eens liedjes die Nee, echt dat een is ganz apart. andere inhoud kregen? Hier hebben we toen eens gans geschreven. En Maastricht. Maastricht. Ja, en een paar anderen die zien eigenlijk gewoon in de lijn gebleven wat hij schreef. Maar Ja, dat wordt hetzelfde wel- verhaal, maar dan Ja. Neuwaard, zeg maar. Ja. En Maastricht is gaan aan. Ja, dat was oorspronkelijk eerder Lago Maggiore. Ja. Alles bekend hetzelfde. Ja, daarom. Ja, dat was Lik zoveel vlak bij je, hè. ja. Nu is dit dan een beetje recyclen, zeg maar, van uit werk. Maar nu is er even gedacht om het gans nuits proberen te maken. Wat? Een liedje. Dus echt melodie. Ja, hier dan de tekst wel, dat dan de melodie maar niet. Nou, Nee, ja, ik weet niet wie sterk diegene van paar waren. Of dat bij er mij, is van bij gekomen. mij houdt het heel gauw op. Het molle, dat is dat. Ik kan geen gedichtjes maken. Ik kan geen melodielijn maken. Ik kan af en toe, wat ik al zeg, voorzichtig kwelen en dan haalt het bij mij op. Dat zijn degenen. Dat is degene. Ja. Nou, die kunnen ze toch al heel weten. Want Ja. die kunnen ze in ieder geval fout dan zeggen als we niet dat kennen. Dus, Dat heb ik niet schuren, dus dat kan je niet beoordelen. Nee, dat was ook zo houden. zeker als Doe maar dat er goed geen grepen, aangrepen wordt. Laten we dat vooral zo Allemaal houden. parkeers, dus dat Dat voor mij. Als die belken zijn, belken Ja. Staan hier. Nu heeft pap natuurlijk een heleboel liedjes uitgebracht. Ja, gedigitaliseerd is dat zo doen, hè? Maar wat heb je dan nog van op LP? Ja, de cd's waarschijnlijk. Heb je alle LP's, singles, alle alles singles? is dan. Heb je die allemaal Oh, compleet? Ja. Oh, chic, hoor. En Ja, wat is het- compleet. Die van de eerste jaren. Dat is het laatste jaar om die te vinden. Maar wat dan met zijn eigen platenfirma destijds heeft gedaan, dat is er nog al. Ja, want Ja, had ja. hij dat zelf ook bewaard? Of? Ja, daar had ik als administratie. Ja. Ja. En ook allemaal met zijn plakbeuken. Ja, heel leuk. Ja? Ja, ja. Oh, wat chic. Maar dat was ook weer toen ze overleden had. De woning boven de verdieping had er een kamer, zo'n werkkamer. Er stond allemaal rekken. Dus er stonden allemaal die single- en LP-mappen in. Ja, Dus ik ben ik dat toen gaan opruimen. En ook bovenop in een heukje. We hebben nog hier gewoon lag een oude klapblok van de landmars. Oh, ja. En stond er erop, dat waren zijn eerste 100 teksten wat hij geschreven had. Ah, ja. Ja. Want daar was inderdaad mijn tweede vraag van wat heb je nu als chicste pronkstuk in de familie dat ze zegt van hey, maar dat is dan dat. Voor mij Ja, wel dat, ja. ja. Dat Misschien, beukste. ja. En tot dat ook zo stiekem op weggeduid. En zeker nu zo even gemold had. hè. Ja. Dan moet ik in een keer erom denken, over die werkkamer. Vroeger in de stad hadden we de harp. Henkie Seef, als die koster ook goed. En dan werd ik, als ik naar de stad moest ik daar altijd langs gewoon van mapjes te voor de singles in te doen. Dat nog heel goed. Oh ja. Ja, Ja. Henkie Geweldig. Seef, de harp, ja. Ja. Ja, en even terug naar de dingen. John Dich kent zich wel melodieën schrijven. Ik denk als ik me ervoor zou zetten, lukt dat wel. Ja, maar Daar is hij degene gebleven. Dat was ze gevonden. Ja, ja. Ik heb hier in de koffer gezet toen. Ik huur In de een kluis. inschikking voor het MVK voor je. Ja, inschikking, ja. Een inschikking. Ja, het kan zo maar gebeuren. Ja, wie Het kan weet, zo ja. maar gebeuren. Ja, wat jij Nou, natuurlijk. klaar is met die CD, heet dat toch wat die? Ja, dat duurt genoeg. Ja, Ja, daarom. Ja, moeten en hem die dingen van bezig Flow waren houden, 40, dus ja, nou wel let. Tientje nog. Tientje nog. Help John de Winter door. Ja, zonder winter nog. Ja, wat had ze ook alweer? Oh ja, de Ja. laatste tango is Ja, laatste. als laatste veel dat voor die plaat. Ze zag dus straks van ja, ik heb een wel ander favoriet nummer van pap. Nu willen we natuurlijk ook hier weten welke. Vraag me niet wat hij mee is. Vraag me niet wat hij is. Oh, meneer Ik de weet niet of hem anders moest ik hem eens even opsnorren, Ion. Snorrig hem eens even heen op. Ja. Voor mij, ja. En John? Jong, ik vind alles prima. Nee, maar die heb je niet een Nee. een favoriet? Nee. Toch de vriend of op de bankje? Nee, alles. Ik heb jarenlang met Vrienden een is ook- platenfirma gewerkt, dus Oh, ja, ik, ik weet de niet. muziek kan ik dromen. Ja, ja. Weet je, die is toch gewoon een leuke plaat. Ja, dat is zeker een leuke plaat. Wat denk je er niet? Misschien een leuke anekdote. Die heeft dan vroeger voor mij geschreven. Hè? Oh, echt? Ja, ja.
En het dit en van Mario. Ja. Natuurlijk. Laat in dag maar komen, zou ik zeggen, niet? Is goed. De kumper, hè. Ich hab so eine Liebe gefunden, verherrlichst ich mich tun allein. Und ich warst dich nicht mehr gefunden, wat ich dich mich damit verbrein. Tango, die letzte Tango, war jedig los, so lang ich leb. Tango, die letzte Tango, want ich sag's nicht, dass dich nicht lebst. Ich holt tun ob den Tango, dich was nicht lieb und mich verlebt. Ihr solltest mich, ihr sagt tegen dich, du sagst het is nur gedaan, op den Tango, ja, du lässt dich mich so. Tango, die letzte Tango, war jedig los, so lang ich leb. Tango, die letzte Tango, want ich sag's nicht, dass dich nicht lebst. Ich holt tun ob den Tango, dich was nicht lieb und mich verlebt. Ihr solltest mich, ich sag tegen dich, du sagst het is nur gedaan, op den Tango, ja, du lässt dich nicht so. Op den Tango, ja, du lässt dich nicht so. Oh, en lekker een tango, hè. Ja. Wat zeg je het zeggen? Je hoort je. Ja, ja. Ja, dat is voor de volgende. Voor de volgende. Voor de plaat. Nu ben ik wel weer van met een apropos. Is Met niet of die erg, koffiekan van Ben. Ja, want Ben is weer binnen. Dan Dat is meteen reuring in de tent, hè, ja. meteen een reuring in de tent. Ja, ja. Nu weet ik wat ik wil vragen. Ja, de cd is dus niet te koop. Nee. Dat is Nee. een collectors item. Maar dat betekent niet dat jullie niet kunnen genieten van de muziek. Ze kunnen natuurlijk naar de zender luisteren dus. Maar ze hem zelf willen luisteren, kan dat ook, hè? Ja, ik heb er twee manieren. Op de website van Pap. Daar staat de ganse cd geüpload, dus je kunt ze gewoon daarop afspelen. En binnenkort komen de liedjes ook op Spotify. Gans modern, gewoon op Spotify. Ja. Chic. Dat is toch fantastisch. Ja, wel altijd nog meer. Och, daar wisten ze niet van wat het was. Ja, dus ik leer ook een hele hoop. Kijk eens aan, kijk eens aan. En vervolgens in ieder geval erg leuk dat jij hier wordt.
Chic. Wij vonden het leuk. Shoot dat je CD. vraag, En gooi die andere ideeën niet in een drekbak. Maar desnoods deel 2. Ja. Wie weet. Ja. Misschien hebben we nog een achtergrondkuurtje nu die staan. Ja. Wat was dat alweer? Dat doen we alleen als je weer kiek op muziek kan maken. ja. Daar komt wel wat bij. Ja. Nee, het is flauwekul. En we gaan speciaal voor Majo haar favoriet liedje draaien. En we hadden hem gewoon in de PC. Vraag me niet wat hij mee is. Dankjewel. Ja, dan weten we dat alweer de favoriet van Majo Blanco en van John Vrieselaar. Zal voor